Vandaag vrijdag 4 april, we staan in de WRC-kantine. Al een beetje leeg gedrongen, maar zojuist helemaal vol tijdens de algemene ledenvergadering die aangekondigd werd door het bestuur. Voor mij staat Robert During, nieuw bestuurslid van WRC. Wat is er vanavond allemaal gebeurd? Vanavond is het interim bestuur is afgetreden. Door de Raad van Toezicht is een nieuw bestuur voorgesteld. En dat is nu geïnstalleerd. Er was een vergadering waarin ook het een en ander aan financiën voorbij kwam over WRC. Wat kun je erover vertellen? We hebben nu de afspraak gemaakt dat wij gaan niet meer over onze financiën buiten de deur praten. Dat doen we niet meer, dat is over. We hebben vanavond de begroting voor het komende jaar vastgesteld. Of het lopende jaar is het eigenlijk. En dat moest nog, omdat door alle perikelen was dat wat uitgesteld. We hebben nog een terugblik gedaan en we hebben wat verder vooruit gekeken. Als we er allemaal zuinig mee omgaan, dan gaan wij een goede toekomst tegemoet als het goed is. Jullie proberen natuurlijk als het nieuwe bestuur zijnde alle neuzen dezelfde kant op te gaan krijgen. Gaat dat lukken? Ja, daar ben ik van overtuigd. Zeker. Ik denk dat de sfeer binnen WRC al heel anders is als een half jaar terug. Dat moet goed komen. Waar baseer je dat op? Wat baseer je dat? Dat je dat ziet. Een half jaar terug was aan elk tafeltje hier in de kantine was gemorrel over voor, tegen, kamp 1, kamp 2. Er wordt nu weer over voetbal gepraat. Dus daar baseer ik dat op. Lekker neutraal? Ja, lekker neutraal, ja. Het nieuwe bestuur, kun je het even voorstellen? Marco Eikenaar die gaat senioren doen. Ook in combinatie met eerste helft al senioren. Peter Schutte gaat jeugdzaken doen. Gerven van der Pol gaat het facilitaire deel, hè, sportpark, accommodatie, kantine valt er allemaal onder. Moet ik even denken. Ramon Olaria die gaat de business doen, businessclub. Er ligt ook een hele zware taak voor hoor, maar die gaat daarmee aan de gang. Bart Jonker wordt secretaris en Wim de Velde penningmeester. En dan hoop ik niet dat ik er even vergeten ben, ik ben de tijd kwijt, maar dan ikzelf. Daar had ik nog aan gedacht. Ik mag voorzitter zijn. Voorzitter van een mag ik zeggen, een nieuw WRC dan? Laat me noemen een hersteld WRC. Want een nieuw WRC bestaat niet. WRC is WRC. Tenminste, voor mij in ieder geval wel. En ik denk voor heel veel leden hier ook. Het is even wat minder gegaan. En in die zin wel nieuw. Maar ik praat liever over hersteld. WRC gaat gewoon door. Daar gaan we dan. Ik zat even te rekenen thuis. Jullie zijn opgericht 1 oktober 1930. Vandaag zeg maar ongeveer 1 april voor de makkelijkheid even. 2014. Toch alweer 84,5 jaar. Eind hè. Ik heb het niet allemaal meegemaakt hoor. Maar goed, laat ik dit zeggen, op naar de 100. En we gaan in ieder geval allemaal schouders eronder hard ons best voor doen. Ik las op diezelfde site, en dan moet ik hem even spieken. Dat WRC wil graag een basis leggen. Voor een gezonde en stabiele vereniging, waar de ambities als basis in een goede verenigingsstructuur moeten worden vastgelegd en geborgd. Wat is jouw commentaar daarop? Daar ben ik het mee eens. Daar heeft het op sommige punten wel aan ontbroken de laatste jaren. Met de breedte van het bestuur en de kennis van het bestuur, in combinatie met controle gaan vooraf en toezicht vind ik wat ver gaan, maar het is meer een klankbord idee. Wij hebben daar best veel aan. Denk ik dat je hem heel breed in kan zetten. Dus als we het nou goed doen, dan gaan we voldoen aan aan wat daar op de site staat. En die grote lange regel. En die grote lange regel, ja, inderdaad. Ik mag je veel succes wensen, Robert, bij deze. En ook de rest van de leden van het bestuur. Een goede toekomst. Maar we spreken elkaar vast nog wel een keer weer. Ik denk het ook. En bedankt voor je felicitatie. Dankjewel.